ICE zur Weiterfahrt für Sie bereit. Ich wiederhole noch einmal, aufgrund eines technischen Problems kann unser Zug heute leider nicht bis nach Amsterdam fahren. Wir enden dann heute in Düsseldorf an unserem nächsten Halt. In Düsseldorf steht dann ein ICE für Sie bereit. Dieser fährt dann nach Amsterdam über Arnhem und Utrecht und wird von Gleis 6 abfahren. Kurz vor Erreichen des Düsseldorfer Hauptbahnhofs werde ich diese Nachricht dann nochmal wiederholen. Wir wünschen Ihnen jetzt dennoch eine angenehme Reise und entschuldigen uns schon mal im Voraus für die Unannehmlichkeit bij Ihnen. Een hele goede middag, beste reizigers, en hartelijk welkom aan boord van deze ICE Internationaal, gewoon naar Amsterdam Centraal. Hier in aandacht voor het volgende omroepbericht alsjeblieft. Vanwege een technisch probleem kan onze ICE vandaag helaas niet naar Amsterdam rijden. Daarom eindigt onze trein vandaag in Düsseldorf. Dat is onze volgende stop. En voor het vervolg van de reis naar Amsterdam Centraal via Arnhem en Utrecht staat dan een nieuwe ICE op spoor 6 voor u klaar. Ik herhaal nog even eens. Vanwege een technisch probleem kan onze ICE vandaag niet naar Amsterdam Centraal rijden. En daarom eindigt onze trein vandaag in Düsseldorf Centraal. Dat is ons volgende stop. En voor het vervolg van uw reis naar Amsterdam Centraal via Arnhem en Utrecht staat dan op spoor 6 een nieuwe ICE voor u klaar. Onze excuses voor dit ongemak. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome on board of this ICE International service regularly to Amsterdam Central Station. But please note, due to a technical defect to our train, this train cannot go to Amsterdam Central Station today, and this train ends in Düsseldorf Central. This is the next stop of our train. Instead of it, there will be another ICE at platform 6, and this train goes to Amsterdam via Arnhem and Utrecht. I repeat, due to a technical defect to our train, this train cannot continue its journey to Amsterdam, and this train ends in Düsseldorf today. This is our next stop. But there is a replacement ICE going to Amsterdam Central via Arnhem and Utrecht, and this ICE service will depart from platform number 6 in Düsseldorf. We apologize for any inconvenience.